Officiële oplevering Lollebeek in Kasteraai. Stichting Chameleon spreekt. Het is vandaag 6 maart. Dit is het Pelemaasjournaal. Vanmorgen vond de officiële oplevering plaats van de werkzaamheden aan de Lollebeek in Kasteraai. De Lollebeek is één van de 13 projecten dat door onder andere uitvoeringsproject Maasgaard is verricht. De werkzaamheden vinden alle plaats in het buitengebied van Horst aan de Maas en Venray. De leerlingen van groep 7 en 8 van basisschool De Stek uit Kasteraai stonden te popelen om een speciaal door hen gemaakt bord te onthullen. Wij hebben schilderij gemaakt. Eigenlijk iedereen heeft meegeholpen van de Lollebeek hier, de nieuwe Lollebeek die nu wordt geopend. We zien nog niet precies wat erop staat, maar kun je een klein beetje onthullen? Nou, we hebben zeg maar wat in de Lollebeek leeft en wat ernaast leeft, zeg maar, hebben we geschilderd. Wethouder Jan Lonen benadrukte tijdens het openingsceremonieel dat het belangrijk is voor de toekomst de natuur terug te brengen rondom het huis. Ook gaf hij aan dat samenwerking tussen waterschap, de gemeente en ook de provincie van belang en zeker lonend is. Er is veel werk verzet in de afgelopen maanden. Nou, de afgelopen maanden, bijna het afgelopen jaar, is de oude Lollebeek, de oude loop van de Lollebeek, die is aangepast. Er was een rechte beek, snel waterafvoer en die beek is opnieuw weer gekronkeld. Meanderen heet het met een mooi woord. En eromheen is allerlei natuurherstel gedaan. En dat zorgt ervoor dat het water beter behouden blijft zonder stuwen. En hoe lang heeft het hele project geduurd? Nou, het is onderdeel van een veel groter project, sowieso de hele Lollebeek. Dit is een stukje Lollebeek Oost. Lollebeek West zijn we ook nog mee bezig. En dat heeft aan voorbereiding en uitvoering jaren geduurd. Maar het laatste 3/4 jaar is er echt gewerkt met kranen. Ook al is alles technisch goed bedacht en uitgewerkt door de diverse instanties, water is en blijft altijd onvoorspelbaar. En daarom is het spannend hoe de natuur zich in de toekomst zal ontwikkelen rondom deze projecten. We hebben samen met de gemeente Horst aan de Maas, provincie en waterschap Pelemaasvallei alle natuurprojecten die er lopen, natuurherstelprojecten die er lopen in de gemeente Venray en de gemeente Horst aan de Maas natuurlijk, hebben we samengepakt, samen opgepakt onder de noemer Maasgaard. En dit is een van de 13 projecten die we aan het uitvoeren zijn. En dat zorgt ervoor dat de omgeving voor alle Venraynaren en Horstenaren, dat die mooier wordt, beter wordt en voldoet aan alle eisen die we met elkaar stellen. En landelijk gezien? Nou, landelijk gezien, in ieder geval in Limburg lopen we voorop. Ik zeg altijd dat Venray de meest groene gemeente van Limburg is. Daar kijken mensen wel eens van op. We hebben echt heel veel bossen, wandelen, natuur. En in Nederland ook. We hebben na de subsidiestop die een aantal jaren geleden was ingesteld voor natuurherstel, hebben we dit nu samen opgepakt en we kunnen nu echt dingen realiseren. We zijn er echt voorloper in Nederland. En hoe lang gaat het geheel nog duren? Het loopt tot 2020. Dan hebben we alle projecten als het goed is afgerond. De onthulling van het bord vond plaats bij de nieuwe brug aan de Lollebeek. De aanwezige leerlingen zijn tevreden over de onthulling van het schilderij en de sprekers. Ja, ik vind het hartstikke mooi geworden. Oh, ik vond het best goed ook over hoe ze het uitlegden en de geschiedenis daarvan. Na afloop was het opwarmen in gemeenschaphuis De Wis in Kasteraai, waar iedereen van de foto-expositie betreft het project kon genieten. Schaar Roelofs, portefeuillehouder van Beekherstel Waterschap, vertelde ons het doel en het belang van dit project. Wij zeggen van nou die natuurcompensatie die toch iedere overheid moet leveren, die kunnen we het beste gewoon in onze beekdalen realiseren. Dan heeft de boer een mooi droog stuk grond waarop hij volop kan produceren. De natuur herstelt zich in de beekdalen, heeft dan een voldoende nattigheid. En zo is eigenlijk zowel de natuur als de boer gediend. En dat heet winst met winst te maken. Voor iedereen de boodschap weer eens de natuur in te gaan. Nou, het belangrijkste is dat gewoon iedereen daarvan kan genieten. Dus zorg dat je stevig schoeisel aantrekt. Kom langs die beken lopen. Beleef hoe het is om langs een rechte beek te lopen met veel stuwen erin. En beleef het ook om langs een weer meanderende beek te lopen. Je zult zien dat dat laatste het beste bevalt. Stichting Chameleon is een jonge stichting die in juni 2014 is opgericht. Ze hebben als doel te laten zien wat de invloed is van beperkingen in het dagelijks leven en ook op de werkvloer. Diverse groepen vrijwilligers met een beperking hebben ervaring opgedaan in het bezoeken van onder andere scholen.
Ditmaal bracht het ervaringsdeskundige met een beperking een bezoek aan het Draailand College om hun verhaal te vertellen. Nou ja, ik vertel eigenlijk over wie ik ben, wat mijn stoornissen zijn, hoe ik daarmee omga in het dagelijks leven, hoe lang ik ze al heb. En eigenlijk alles waar zij vragen over hebben, die beantwoord ik. En ik hoop ze meer te informeren over hoe het dan is. En hoe vind jij het om te doen? Ik vind het eigenlijk heel leuk. Meestal hebben ze hele leuke vragen en ook soms heel onverwacht. En ik vind het ook gewoon belangrijk dat zij meer inzicht krijgen in hoe het is om dat soort beperkingen te hebben. En, ja. Ja, want waarom zit je eigenlijk bij de stichting en waarom doe je hier aan mee? Omdat ik natuurlijk mijn beperkingen heb en daarmee omga. Maar daar soms niet altijd evenveel begrip voor is. Omdat ik nou beperkingen heb die je niet direct aan mij kan aflezen. En ik vind het belangrijk dat de jongeren zien dat er naast lichamelijke beperkingen ook mensen zijn die beperkingen hebben die je niet kan zien. Maar ja, die toch wel belangrijk zijn om te begrijpen. Heel veel mensen vragen hoe lang ik het al heb, of ik vroeger gepest ben daarmee, hoe het in mijn gezinsleven gaat, of ik naar school ga, of ik werk, of dat kan. Dat zijn vragen die ik heel veel krijg. En denk je dat het helpt qua wederzijds begrip? Ik denk het wel. Tenminste, ik heb het idee dat ik ze vaak nieuwe dingen kan vertellen die ze nog niet wisten. En heel vaak zeggen ze ook, oh ja, ik ken iemand die ADD heeft, Asperger heeft. En ik hoop dat ze die mensen vervolgens na dit gesprek misschien wat beter begrijpen in de toekomst. Beperkingen kunnen een enorme impact hebben op het hele leven. Daarom vinden de deskundigen dat het van belang is hun ervaringen te delen. Waarom ben je dit eigenlijk gaan doen bij Stichting Chameleon? Ik ben dit gaan doen omdat ik het vanuit mijzelf heel erg miste. Toen ik die leeftijd had, zeker de middelbare schoolleeftijd, was dit er niet. Ik zat dan wel op speciaal onderwijs. Maar van buiten dat kon ik rekenen op heel veel onbegrip. Hoe is het vandaag? Hoe zijn de leerlingen? De leerlingen zijn super vandaag. Ze stellen heel veel vragen. Het gesprek blijft op gang. Je komt echt in gesprek met ze. Dus er worden ook spontane onderwerpen aangehaald. En dat is heel leuk. Nou hoorde ik ook van een aantal leerlingen, ik luisterde even mee, dat ze zeiden, je ziet het eigenlijk niet aan jou. Hoe vind je dat om dat te horen? Dat is heel fijn om te horen. Want je hebt vaak het idee dat mensen het juist wel zien. Juist omdat ze je zien lopen. En ik loop nogal moeilijk. En ik meen ook altijd dat ze het horen als ik praat, zeg maar. Dan meen ik dat mijn stem vervormd is. Wat doet het met jou, dit soort activiteiten? Het heeft mij heel erg geholpen bij de verwerking van mijn beperking. Of verwerking, de acceptatie ervan. Ik heb er heel veel moeite mee gehad als tiener. En toen ik dit kon gaan doen, heeft dat zoveel, want ik kan er nu gewoon over praten. En dat heb ik eigenlijk nooit gekund. De leerlingen van het Draailand College die deelnamen aan het project kregen eerst een theoretisch en activiteitengedeelte, waarna groepsgesprekken volgden. Wat werd er gedaan? Ze legden uit wat ze hadden en daarna mochten we ook een beetje meemaken hoe zij het zelf meemaakten. En ze legden ook uit wat ze hadden en hoe dat met de omgeving, hoe ze daarmee omgingen. Je zei, we konden zelf ook een beetje meemaken hoe dat dan was. Wat heb jij dan meegemaakt van een beperking? We gingen allemaal spelletjes doen. Volgens mij gingen we dammen, toch? Ja, met een beperking. Met een helm op en dan met zo'n ding eraan. En dan moet je met een magneetje dan je dingen verschuiven. Dus dat is wel lastig was het. Ja. En hoe vond jij het? Lastig. Het was echt... Ja, normaal doe je alles met je handen. Je bent gewend om alles met je handen aan te pakken. Maar nu moet je het dus met je hoofd en met je verstand eigenlijk doen. Moet je echt nadenken. Ja. En hoe vond je het om van die mensen te horen hoe het was met een beperking? Ben je anders gaan nadenken? Ja, niet precies nadenken, maar ja, je bent wel gaan kijken van... Er verandert keiveel als je een beperking hebt. Dus dat is wel erg. En hoe zie jij dat? Wat heeft het jou gebracht of geleerd? Dat een handicap of iets, dat niet gelijk komt bij de geboorte, maar dat ook kan komen door een ongeluk of door zulke dingen. Dus daar zorgen we ook wel van, dat als je bijvoorbeeld een aanrijding hebt gehad, dat je daardoor ook verlamd kan raken of weet ik wat. Wat best heftig. Ja,
Ik denk vooral jongeren. Jongeren die hebben altijd wel die zeggen altijd van gehandicapten, daar hebben wij eigenlijk niet zoveel mee. En als ze hier zijn, zien wij ook echt wat hun leven is en wat hun doen. In de toekomst zal Stichting Chameleon buiten het bezoeken van scholen, verenigingen, bedrijven en andere organisaties gaan benaderen. Voor meer informatie kunt u de website www.stichtingchameleon.org bezoeken. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er een nieuwe aflevering van Venray van Toen. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vanavond en vannacht is het overwegend helder met een zwakke wind en koelt het af tot ongeveer 2 graden. Tegen de ochtend daalt de temperatuur tot rond het vriespunt. Zaterdag overdag is het droog, met sluierbewolking en zonnige perioden. Het begint lente te worden met temperaturen rond de 15 graden. Ook zondag zal er wat sluierbewolking zijn met zonnige perioden. De temperatuur kan oplopen tot 17 graden. Hartelijk dank voor het kijken en tot het volgende journaal.